Vandaag is het Global Pride Day. Normaal is de Pride een hoogtepunt in de Amsterdamse zomer. Dan verzamelen zich mensen van over de hele wereld om samen op boten te vieren dat we mogen zijn wie we willen zijn en dat we mogen liefhebben wie we willen liefhebben. Dit jaar kan dat niet, vanwege corona. En daarom heeft de regenboogcommunity besloten om de Pride online te vieren. En ze hebben daartoe 30 mensen uit de community, artiesten, prominenten verzameld. En die zingen samen, het is oké. Ik wens jullie een geweldige Global Pride Day vandaag. En hoop dat de zon voor jullie schijnt. En dat we elkaar volgend jaar weer echt zien. Tegen al die problemen elke dag. Zie je geen zon, maar storm en regen. Is er alleen maar tegenslag. Dan is er hier een vrolijk liedje voor een probleem met medicijn. Zing het eens mee, want dan geniet je. Met je zorgen voel je fijn. Mensen om je heen. Is oké, zing die melodie. Blij en in harmonie. Streef naar wat sympathie. Dan ben je nooit alleen. Heb je geen cent om iets te kopen? Komen je dromen nooit eens uit? En heb je zin om weg te lopen? Neem dan meteen een goed besluit. Kijk om je heen, zie je andere mensen. Kijk naar jezelf en zie gelijk. Er is niet eens zoveel te wensen. Als je gezond bent, ben je rijk. It's okay, zing die melodie. Blij en in harmonie. Leef met wat sympathie. Voor mensen. Lieve kijkers, vandaag is een bijzondere dag. Het is de laatste zaterdag van juni, oftewel Roze Zaterdag. En het is precies 50 jaar geleden dat in Amerika de eerste Pride-marsen werden gelopen. Vanwege de corona mogen we niet naar buiten en kunnen we het niet massaal en uitbundig vieren. Vandaar deze video om toch een positief en vrolijk geluid te laten klinken. Als directeur van Pride ben ik ongelooflijk trots op onze community. Jullie hebben op een creatieve wijze laten zien dat je ondanks de fysieke afstand toch heel erg verbonden en een vuist kunt maken. Het is ook deze vuist die we moeten proberen vast te houden, want dat is de vuist die de wereld een stukje mooier gaat maken en veel aangenamer voor iedereen. Ik hoop jullie snel om naar buiten te zien, maar tot die tijd, keep up the spirit en stay proud.